Op een gegeven moment keek ik naar de camera. En toen lag ik in de bandenstapel. Van tevoren met een groep afgesproken om rustig te beginnen. En Evie zet dat gas erop. 500 gram. Ja. 500 gram bloem. Over 25 seconden moet je liggen. Dat ging op zich wel redelijk bij ons. We hebben heel veel foto's doorgestuurd. Of het allemaal goede foto's waren, nee. En Amelie, voor jou is het dan duidelijk. Voor de kandidaten viel er weer een verdachte weg. Amelie moest het spel verlaten en nu blijft ze nog maar over met 5. De kandidaten gaan nu rustig aan naar 1 hoofdverdachte. Maar of dit de juiste is, dat zal nog moeten blijken. De kandidaten reizen door naar Brussel, de hoofdstad van Europa. Ze gaan hier kijken of ze een beetje kunnen spellen. Ze gaan foto's maken met bezienswaardigheden. En ze gaan iets doen wat normaal alleen de mol doet. Ze gaan namelijk ondergronds. Ja, die moeten we nog vinden. Oké, proactief. Interessant. Zij! Ja, dikke sigaar. Jullie moeten meeleden, kom op zeg. Kandidaten, goedemorgen. Welkom in Brussel. Even een vraagje, zijn jullie nog tevreden met het penningmeesterschap? Nee, we hebben ook gaan wisselen. Daar is nu een moment voor. En de mensen die penningmeester willen worden. Ja, je hoeft het niet te worden. We hebben maar één persoon om te stemmen. De eerste opdracht. Tijdens de eerste opdracht werd eerst gekozen om een nieuwe penningmeester. Dat ben ik nu. Tom, mag jij naast mij komen staan? Tom, jij bent vandaag een tegenstander. Jullie gaan de metrolijnen van Brussel ontdekken. We krijgen alvast allemaal van mij een kaartje. Hiermee kunnen jullie onbeperkt met de metro. Jullie zijn straks €250 per persoon waard. Word je afgetikt door Tom, gaat hij €250 verloren. En Tom, krijg jij een joker. Veel succes! Voor de eerste opdracht kregen we allemaal een metrokaartje. Wij hadden 10 minuten voorsprong en moesten steeds van metrostation naar metrostation hoppen. En elke 5 minuten moesten we onze locatie delen, waardoor hij dus elke 5 minuten kon zien waar we op dat moment waren. En de penningmeester die mocht tikkertje spelen met de rest. Iedereen mocht naar het metrostation in, 10 minuten voorsprong. En ik als penningmeester mocht op zich jagen. En als tikker moest ik zoveel mogelijk mensen aftikken voor een joker. 2, 1, go!
Ik had als tactiek aan het begin heel erg van ik ga hem een beetje verspreiden. En eigenlijk op plekken waar je niet in één keer kan komen. Alleen Tom en ik hebben iets van tevoren afgesproken. Nou, lekker in de metro met z'n drieën. Oh, dat moet. Oh ja. Ja. Oh ja. Ja, we blijven eten bij We elkaar. blijven heden bij elkaar, dus komt helemaal goed. Ja, en we gaan nog even shoppen, toch? Ja, en lekker patat eten. Veel champagne. Ijsje, veel Zijn we champagne op uit? het terras. Dat is al. Oh jee. Hallo allemaal. Eerste stap is gemaakt. We zijn richting Stadden. Ik heb geen idee waar ik naartoe ga, maar metro is vertrokken. Tom, gaan we nooit vinden. Succes. Oké, ik ben erachter gekomen dat deze trein richting Garde Midi. En vanuit daar kun je echt vanaf zoveel plekken naartoe. Dus dat is mijn strategie. Garde Midi en dan rondjes blijven. Zeker zo Tom en ik. Ja, net overgestapt. Mijn tactiek in ieder geval is zoveel mogelijk overstappen. Zoveel mogelijk in beweging blijven en zo Tom af te schudden. Ik heb een goede tactiek gehad. Ik ben heel veel stops heb ik gehad. Heen en weer gevlogen. Hooguit 2 stops van het middenpunt. En zo heb ik hem proberen gek te maken. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Nou, ik ben begonnen met Koen en Mathieu. Toen hebben we Mathieu gedropt en nu heb ik Koen gedropt. En ik ben nu bij hier. Leuk opdracht dit. Gewoon lekker sightseeing, Brussel en de metro nu. We zijn vooral met Mathieu was wel heel slim bezig. Die was echt gewoon in één keer weg. Ook niet meer inhaalbaar. Hallo, nu is het update van mij. Ik zou ook mijn camera omdraaien, maar ik ben al maanden. Er gaat zo meteen pas een metro over 4 minuten. Is rustig. Geen zijntje van de zieker te vinden. Ik ga gewoon lekker door. Ik ben gewoon willekeurig stations. Ga ik gewoon op en eraf. Ik dacht van nou prima. Ga ik zo meteen mijn locatie ook weer sturen vanaf Amalen. Maar dat gaat goed komen. Ik zag die andere mensen op een gegeven moment bij dezelfde stations. Ik dacht van ik ben wel ergens anders. Maar Mathieu is ook compleet de andere kant op gegaan. Maar waar we van uitkomen, kan vanzelf achter. Oké, ik dacht ik pak vanaf Anderlechtse Poort wel weer iets anders. Maar toen kwam alleen maar de tram voorbij waar Koen dus weer in zat. Dus ik dacht nou dan wacht ik wel op de volgende, maar dat duurt me allemaal te lang. Dus ik ga nu toch maar weer terug naar waar ik vandaan kwam. Gaat fantastisch, lekker ver uit de buurt gekomen al. We gaan er nu uit, dat is het eindpunt, dus ja, prima. Ik ga gewoon hier even wachten totdat hij er komt, dus helemaal goed. Inmiddels al een paar keer overgestapt. Ik denk niet dat Tom al in de buurt van mij is, maar we gaan het meemaken. En verdacht is natuurlijk als je jezelf zomaar af laat tikken. Eerste geld is binnen. Ja, nou dat ging helemaal voorspoedig. Geweldig. Fantastisch. Dus wat dat betreft is 1 keer weer gedacht. Gepakt. We gaan nu naar het noorden toe, richting terug naar het beginpunt eigenlijk. En mama gaat naar het terras. Ja. Het bericht.
ingestapt in de metro. Nu weer op weg naar het centrum. Ik ben nog niet gepakt, dus dat is fijn. Ik denk dat we nog een half uur te spelen hebben. Dus gaat super. Oké, Koen en Dani zijn allebei bij Lomanier in de buurt. Daar ga ik nu naartoe, dus ik ga ze zien. Ik verwacht dat Dani daar blijft, daar krijg ik een joker van. Die kan ik dan met haar delen. Evie die is weer gekke dingen aan het doen. Ik pak nu deze metro. Want als Tom 2 mensen zou komen tikken, zou ik een joker van hem krijgen. Ik ben nou bijna bij Lomanier. Ik ben heel benieuwd of ik Dani en Koen nu ga vinden. Hallo. Ik ga misschien heel risky spelen. Maar als het goed is Evie hier ergens geparkt. Maar dat betekent niet dat ik hier... Garde Mille. En ja, ik ben benieuwd of Tom hier nog kan, omdat Garde Mille best wel groot is. Ben ik daar ook. Succes. Nee. Fuck. Oh, heb het. Waar zijn die euro's? Ik ben gepakt. Kom maar met die euro's en die jokers. Ik wou eigenlijk een beetje Noord, Oost, Zuidwest en Centraal de stations aantikken. Dat is ook gelukt. En toen dacht ik, ga ik een beetje eromheen cirkelen en kijken waar andere mensen zich bevinden. En ik zag bijvoorbeeld dat Tom had dus bijvoorbeeld Evie uiteindelijk getikt bij het zuiden. Toen dacht ik, nou, zou hij niet in het zuiden zijn, dan ga ik juist de andere kant op. Alleen toen ben ik zelf ook getikt. We staan nu te wachten op de volgende metro. Die komt over 3 minuten. Nou, we zijn al bijna 50 minuten onderweg, dus het gaat super goed. En ik heb nog geen Tom gezien. 2 zijn er al wel gepakt, dus ja, we gaan het zien hoe het afloopt. De metro gaat pas over 5 minuten. Het zit in de laatste kwartier van het spel. Ik hoop niet dat het hier gepakt wordt. Ik sta behoorlijk vast op dit moment. De eerstvolgende meter gaat pas over 5 minuten. Dit wordt echt spannend. Ja, ik zie Tom nog steeds niet. En volgens mij de laatste 5 minuten zijn al ingegaan. Dus we hebben weer lekker geld verdiend. Top. En zo heb ik hem proberen gek te maken en dat is redelijk gelukt. Ik ben het handig gebleven en op het laatst 1 halte verschil met hem. Dus ik ben heel tevreden dat ik het handig ben gebleven. Tijd is om. Koen zegt de hele tijd hier te zijn, maar ik kon hem niet vinden. Dus dan gaan we maar terug naar huis. 2 jokers verdiend, binnen. Bam! Wie kom ik hier tegen? Ja, de tikken. Hij staat er nog wel, maar hij heeft wel lekker ontsnapt. Ja, ik ben net ontsnapt, dus ik heb geluk gehad. Tom wel goed gespeeld, 2 gepakt. Dus, gedaan, hè? Ja, 2 jokers. En 500 euro voor de pot. En 500 euro voor de pot. Ik denk dat dat een win-win situatie is voor jou. Zeker waar, zeker waar. Dus top gedaan. Kandidaten, nu zijn er gelukkig nog allemaal. Niemand is ontspoord. Maar wie zijn er uit de handen van Tom kunnen blijven? Ja, ik heb het wel op de rails. Mathieu en Koen. Zou ik de biljetten even mogen? Evie, Dani, jullie zijn dus gepakt. Ja. Tom, jij hebt je keuze gemaakt. Daar zal ik verder niks over delen. Jullie hebben deze opdracht 400 euro verdiend. Er is namelijk niet aan alle regels gehouden. Dus vandaar 100 euro van het bedrag af. Wie komt hem ophalen? Tom. Oké. 400 euro. Zie ik jullie bij de volgende opdracht weer. Nog niet uit het station. Ja, ik ben wel uit het station. Hier. Oh! Nee, maar Jij was ook al in Mol. dat was eventjes om er naartoe te lopen. Ik als penningmeester mocht op 4 jagen. En als sticker moest ik zoveel mogelijk mensen aftikken voor een joker. En ja, dat heeft mijn joker geleverd. Ik heb er nu nog eentje.
En ja, ik heb wel 2 mensen afgetikt. Ja, mooi jongetje voor straks in de test. Het resultaat van de opdracht is dat wij €400 kregen. Ik gok dat we €500 hadden verdiend doordat Koen en Mathieu niet zijn gepakt. En dat Tom dus gegaan is voor 2 jokers die hij kon kopen met het geld van mij en Dani. En we hebben €100 boete gekregen, waarschijnlijk omdat Mathieu van het ene station naar het andere station gelopen is. Kandidaten, ik hoop dat jullie zin hebben om Brussel een beetje te gaan ontdekken. En dit keer bovengronds. Jullie gaan foto's maken met specifieke locaties. En daar op die foto's moet specifieke personen gaan staan. Denk bijvoorbeeld aan alle mensen met een bril of alle mensen met een huisdier. Ik ga zo de lijst vertellen. Die vertel ik maar 1 keer, dus luister goed. Hoeveel dingen zijn het? Het zijn er 10. En Mathieu, telefoon gaat natuurlijk weg. Oké, ik ga ze vertellen. De eerste. Ik weet het wel. De eerste. Alle mannen bij Mannekepis. Alle vrouwen bij Jannekepis. Alle mensen met een huisdier bij Zinnekepis. Iedereen met een schoenmaat kleiner dan 40 bij de Hallepoort. Iedereen met een geboortejaar voor 2000 bij de Sint-Michiels en Sint-Goede Kathedraal. Iedereen die geblinddoekt was tijdens de opdracht in Tilburg bij het Koninklijk Circus. Iedereen die op dit moment een spijkerbroek aan heeft bij het Fontana's Park. Iedereen die op de achtergrond stond van de laatste groepsfoto bij het Koninklijke Bibliotheek van België. Iedereen die in een provincie woont waarvan de eerste letter in de tweede helft van het alfabet zit, bij de Koninklijke Schouwburg. En iedereen die tijdens tikkertje is afgetikt bij de Sint-Gorexhallen. Dat zijn ze. Veel succes! De tweede opdracht was op verschillende locaties foto's maken. En op elke locatie moet er een andere samenstelling komen te staan. Dus iemand met een bril. Dus met wel van de kandidaten natuurlijk. Alle mannen, alle vrouwen. Dus alle mannen moesten bijvoorbeeld bij Mannekepis staan. Alle vrouwen moesten bij de Jannekepis staan. We moesten een aantal mensen bij het theater zetten. We moesten een aantal mensen bij de universiteit zetten. 3, 2, 1, go! Ja, lopen. Rennen dan. Rennen. Is het niet handig om even... Staan er niet bordjes ergens? Kom met jou lekker rennen. Do you speak English? Yes. Okay. Do you guys know where Mannekepis is? Yes. Do you know which way we have to go? If you can point it to us? That would be great. Do you know where the right to take all paths is? No, no. But if you can point in the right direction, that would be great. Yeah, we cannot use Google Maps, they can. Oh, great. So we have to just... Straight this way. Straight away. Oh, Okay. great. Not stupid. All right, thank you so much. Thanks. Ciao. Ciao. Recht waar. Waar staat daar de Grand Place? Nee, dat is ook te warm. Ja, je moet naar Mannekepis als je voor zijn, toch? Nee, maar we moeten naar de Grand Place. Dat is Dus eigenlijk door. Naar links. Ja, oh ja. Oh, de Grand Place staat daar. Ja, de Grand Place staat wel daar naartoe. Dus vandaar dat het een beetje warm is. Moet ik gewoon de step pakken, jongens? Gaat toch sneller. Maar voornamelijk zijn we bezig geweest met het zoeken naar Mannekepis. Oké. En nu? Even opnieuw vragen. Even opnieuw vragen. Hallo sir.
I ask something? Speak English? Do you know where Manneken Pis is? Manneken Pis? Yeah, you need to go to the big road to the left. And after you go to the Grand Place. Okay. And after the Grand Place, it's just there. Okay, thank you very much. Not so far. Ik zei het toch? Wel hè? Ik zei het toch? Ik zei dat grote man is niet Wie zijn er voorlopen? Tom, ik zei het je toch? Nu voor het eerst, sinds ik hier ben, valt mijn oog een beetje op Tom. Omdat hij de verkeerde kant op liep en zei dat hij geen richtingsgevoel had, wat echt onzin is. Het is een hele slimme jongen. Nou, daar gaan we heen. Hierheen. Kan hier nog heen. Houwer was er heen, die en dat gaat er. Ja, dan wel, dan ben ik nog. Nee, dat is theater en het is een tijd. Ja. Iedereen die gefikt was bij het gevulling net. Dat zijn wij twee. Dan moet één van jullie even een foto maken hiervan. De Koninklijke Circus niet. Dan moeten daar de blinden. Dat snap ik. Weet je zeker dat deze voor ons is? Ja. Oh, de afgetikt bent. Ja. Met het zonnebloem. Ja, maar anders zie je dit. Je moet dit toch zien. Zonnebloemen. Nou, dit zien? Ja? Nou, mooi. Jezus! Nou, ik werd een beetje gefrustreerd op Evie aan het begin. Ze was op een gegeven moment heel erg aan het lunteren en ik zei, mag ik de foto zien? En toen werd ze echt wel, vond ik zelf wel een beetje over van, ja, je mag het niet zien. En toen probeerde ik te zeggen, mag ik even kijken? Het was wel even rustig. Dat ik echt denk van, oké, we hebben haast en vervolgens loop je in het slenteren. Ja, dan word ik een beetje geagiteerd. You know where this is? This way. That way? Yeah, I see. Okay, thank you. Jongens, deze kant op, ik heb gevraagd. Moet die kant op. Dan zijn ze die kant op. Where it is. You want to go this? Yeah, where is it? Just There. Take 100 meters. And then to the left. Yes. Okay, thank you. You're welcome, guys. Have a good day. Thank you, you too. Oké, 100 meter doorlopen en dan links. Dat hadden ze voor mij ook uitgelegd. Ja. Evie was van verdacht. Die gooide wel wat chaos erin. Ja, eigenlijk niemand die wilde aan de opdracht houden. Ik probeerde wel wat geld te verdienen, een beetje tempo maken, maar tevergeefs. Do you know where the Manneken Pis statue is? I don't understand. The statue, Manneken Pis? Where is it? What's it look like exactly? Huh? It looks exactly like. À la grande case, tout droit, à gauche, à droite. Okay. Thank you. Ja. Die kant. Rest is rechtdoor. Hallo, wij zijn hier al. Hier is de kathedraal. Die moeten naar de kathedraal. Wie? Ik denk dat ik dat niet was. We kunnen wel gokken. Zal ik bij de kathedraal staan? Mathieu, wat is de kathedraal? Wat is het voor? Wel de kathedraal? Ja, ik weet het niet. We kunnen het proberen. Want we hadden ook Wij mensen met twee een dan? huisdier, mensen met een bril.
Jij had huisdieren met mensen met een bril. Huisdieren met mensen met een bril. Dat is heel specifiek. Ik weet het niet zeker. Nou, als ik dan even zo moet doen, zou ik zeggen dat Koen dan op de foto moet. Nee, dat zijn wij twee alleen. Wij twee hebben Jullie bij de Wij kathedraal gaan bij de staan? kathedraal staan. Ja, nou, Gaan wij Ik wil, hoe maak jij even een foto? Ik vertrouw even. ik heb het al erin gezet. Ja, het is zo even. Even hier, maar even uit het beeld. Moet even uit het beeld. Nee, ik kan het nog niet nemen. Doe jij maar. Splitsen we straks weer op en dat is ook weer niet te doen. Nee, precies. Maar lekker pissen die kant op. Die kant op weer. Ja. Daar komen we net vandaan. Kom er vandaan. Ja, het is wel ergens tussen in het plein. Ja, het is ergens een straatje naar rechts. Terug. Ja, Ja, het is een straatje naar rechts. Ik zei nog. Gaan we wet of zonder Evie? Want Evie loopt weg. Evie dan. Evie. Oh, dat is vragen. Sorry. We weten het al, Evie. Evie, we weten het al. Ja, het is daarheen. We zeggen daarin. Tijdens de tweede opdracht was de communicatie verschrikkelijk. Er werd naar alle verschillende kanten gewezen. Er werd allerlei communicatie die anders ging dan bij anderen. Allerlei mensen gevraagd, maar er wezen de andere kanten op. Er werd langzaam gedaan. Sommige mensen liepen door of liepen te zeiken over het weer. Want sommige mensen wilden weer een ijsje hebben, dus er werd aan alle kanten gemold. Staat die op? Ik denk dat we het hebben gevonden, mensen. ja, dat denk ik ook. Want ik zie heel veel mensen staan. Zal ik een foto maken dit keer? Ik maak hem wel. Ik ga hem maken. Nee, ik maak hem ook. Ik zie hem ook. We hebben hem, jongens. Hè? Mathieu, kom maar weer bij. Nou, heel erg. Er staat nog Anneke Pits moet er ook op staan, hè? Doe nog even een keer. Hij moet er ook op staan, een beeldje moet er ook op staan. Dat stelt er niet. Spreekt u Nederlands of Engels? English, Dutch? We have a question. We are looking for the Sint Gorikshallen. Sint Gorikshallen. Let me show you. That's right. St. Gorix Hall. Also, we cannot use Google Maps, but we are looking for this. Do you know where it is? Yeah, because it's the name is in It's in Dutch, Dutch. yeah. Dutch, so this is why. Yeah, so sorry. Can I just see the name Yes, of again? course you can. So I can make the Yeah. translate. Yeah, of course. We're not allowed to use Google Maps, so we have to ask strangers. Now in French I understand. Okay. Oké, we gaan naar de Irish Bar en dan links. Irish Bar? Ja. Terug naar de Irish Bar die kant op en dan links. Ja, wat een lieverd heb je dus. Ook meteen van, ik hoef ergens niet in het Nederlands, waar je het toch Precies. We willen geld verdienen. Echt traag. we kunnen even niks aan de foto maken. Want we hebben ook wel een hoop, maar als we nu moeten we richting een Irish pub. En daar vlakbij zo. Daar waren we ook heen aan het lopen, schat. Ja. Ja, oh, sorry. En ik denk dat het daar is. Ik ook. Ja, dit we daar lopen. Toppie! Ik denk ook dat het daar is. We proberen, jongens. Maak gewoon foto's, als het niet is, is het niet, maar dan iets. Ik denk dat dit het is. Sint Gorikshallen. Jij? Iedereen met goed aan elkaar nog weer. Nee. Iedereen die afgetikt is. Dus dat zijn die twee. Even een foto. Moesten we niet naar de bibliotheek? Ja, Welke? Belgische bibliotheek. Ik zie daar een Belgische bibliotheek. Nou, moet je in diep? Maar ik weet niet of het Belgisch is. Wat moesten we doen dan? Heel te diep.
Wie was een Belgische piep? Ja, op een gegeven moment hadden we nog maar 5 minuten en stonden we toevallig bij een van de locaties in de buurt. Dus toen kwam ik op het idee om gewoon met zoveel mogelijk verschillende samenstellingen daar op de foto te gaan. Dus ik hoop dat hij mee heeft geteld in het prijsgeld. Nou, maak een leuke combi. Ja. Even snel, dan maak ik even een film. Kandidaten, nog 5 minuten. Oh, er komt een Zal hekje je niet binnen. plaatsen, maar weer in de groep staat. Ja, nou, 1 eraf, 1 erbij. Nu komt erbij. Oh ja, koek erbij. Ja, draai maar om. Ja, wel een grotere schoenmaat. Ja, super. Nou, Dani erbij, eentje weg. Met een 9 kant. Ja, ik heb net gezegd van stel als het geen goede hebben we in ieder geval wel een leuke foto voor herinneringen. Ja. Ja, dat. Had jij niet ook wat gemaakt? Ik heb niet met mijn telefoon gemaakt. Oh, met de ander. Ik heb met andere telefoon. Tom, had jij nog wat gemaakt? Ik heb allemaal Hier? foto's heb ik opgestuurd. Dus je hebt hier niks gemaakt? Koen. Ja. Kijk maar, laat zien. Ik Jij heb hier nog gemaakt wat gedaan? is mannekepis. Gemaakt? Of niet? Nee. Nee, kijk, laatste die ik heb is mannekepis. Kijk maar. Ik heb niks anders. Prima. Heb je zo helemaal gegeven? Ja, ja, tuurlijk. Hey. Volgens mij moesten Evie en Koen ook nog de Macarena doen op het plein. Nee, die hebben laatst niet meegegaan. Op dat plein? Ja. Dat plein. Nou, snel nog. We hebben nog 1 minuut. Oh nee. Holla. Welk plein moeten we heen? Rennen, rennen, rennen. Waar moeten we heen dan? Ja, hier. Hier. Nee, hier. Hier. Je moet hier de Macarena doen. Zo, vakantiegangers. Ik heb veel foto's voorbij zien komen. Het zag er heel gezellig uit. Maar het leek wel echt alsof jullie op vakantie waren. Want maar 1 foto was juist. Betekent €200. Kijk eens aan, Tom. Ja, dankjewel. Jullie mogen bespreken over hoe dit gebeurd is. Kijk, maar die is waarschijnlijk niet gebeurd. Die is Nee, mannekepis. Ja, dat is het enige. Ja. Maar waarom was die bij... Ben je dat conceptgebouw? Bij het theater. Die is Ja. goed, denk ik. Maar dat was allemaal met Zuid-Holland, was het toch? Ja. Ja. Warmte, chaos, drukke stad, geen plattegrond. Ja, ongeacht dat we niet opgesplitst zijn, maar dan geeft het ook heel veel chaos. Ik heb het wel geprobeerd om op te splitsen, maar ja, sowieso was het denk ik gedoemd tot te mislukken. Dus ja, waar is het verkeerd gegaan? Ja, ook bijna overal. Het had veel meer kunnen zijn. Heel veel meer. En ja, ik ben niet heel tevreden mee. Het is in ieder geval geen 0. Zo, Mathieu, kan je voor mij het woord gedachtegang spellen? Gedachtegang. G-E-D-A-C-H-T-E-N. Evie, diafragma. D-A-F-R-A-G-M-A. Koen, sinaasappel. Ik denk dat jullie het wel verwachten wat jullie gaan doen. Jullie gaan iets met spellen doen. Maar geen zorgen, het zullen 3, 4 en 5 letterwoorden worden. Jullie gaan deze spellen door de letters te lopen. Letters moeten dus ook in de goede volgorde gelopen worden. Elk woord dat jullie correct spellen, levert natuurlijk geld op. Veel succes!
Bij de derde opdracht werden wij in Brussel in een park neergezet en moesten wij op Strava wat letters gaan uittekenen. Via een groepstelefoongesprek konden we van Noordin 3, 4 of 5 letterwoorden krijgen. En dan konden we die letters onder elkaar verdelen en die moest je dan in een route gaan lopen, zodat je op de app kon zien dat je een letter had gevormd. Wij moesten bepalen wie welke letter ging uitvoeren en ieder letter moest door verschillende personen gemaakt worden. Dus je mag niet binnen één woord 2 letters versturen. Kandidaten, jullie mogen beginnen. Toppie! Hoeveel letter doen we? Laten we gelijk voor 5 letters gaan. Jullie eerste 5 letterwoord is dagen. Oké, ik pak wel de G. Doe ik wel de A. Zou ik nu een D doen? Dat is goed, van Dani. Zou ik de... Ja. Ik wil de N wel doen. Dat doet de E wel. Oké. Oké, nou loop ze. Yes. Joe. En ook een beetje van het uitzicht genieten, hè? Nou, de communicatie ging denk ik nu wel wat beter, zou ik maar zeggen. Maar we hadden wel allemaal een letter die we zouden maken. Dus dat op zich ging het goed. Nou, goed gedaan. Dat werkt ook niet echt mee, mijn navigatie. Nou, ik vind het nou niet bepaald een A. Nee, de dingen zijn... Bijna. Ik ga heel even kijken of hij oké is. Denk het wel. Ik heb een E gemaakt. Dus gewoon drie rechte streepjes gelopen en één ernaast. Ja, oké, ik ben dus nog niet klaar met de G, dus nog even wachten. Ja, als zeg maar als je klaar bent, dan ik heb het E ook klaar. Ja, ik heb zelf ook even een paar keer. Kijken, gaan we nu hierin. Start. Het is deze geworden, deze is niet. Je mag niet naar ons sturen, hè? Nee, maar ik heb alleen een orde ingestuurd. Ja, je mag niet naar ons sturen, hè? Nee, maar ik heb alleen een orde ingestuurd. Prima, ik stuur nu de A. Correct. Ik had een D gestuurd, dus we hebben de D en de A. En nu wachten we op de G en daarna kan, als het goed is, jij sturen Mathieu en daarna Koen. Ja. Jij had de E, hè Mathieu? Evie, had jij de G al af? Hallo, nee, ik ben net begonnen. Oké. Oké. Ik ben daar dus eigenlijk in het park gaan staan en ben wat leuke letters gaan lopen. Veel meer dan nodig was, maar ja, ik dacht van ik wil maar een letterbank open. En ik toen ook al eigenlijk voordat de eerste woord klaar was, had ik hem al geschreven. En zo nog wel meer woorden uitgeschreven. En ja, andere mensen waren niet zo handig, dus die hebben veel langere stukken gelopen en vooral heel weinig ingestuurd. Dani en Tom kunnen wel vast aan een nieuwe letter beginnen, want die zijn toch wel... die zijn toch nu niks aan het doen. Maar ik moet wel zo. Ik moet even gaan op. Wat zijn verschillende woorden? Ja, wil jij dan een nieuw woord beginnen? Ik wil best een nieuw woord beginnen. Ja, 3 letter of 4? 3 letterwoord. Ik wil 3 letterwoord. Oké, Lodin, mag wij 3 letterwoorden alsjeblieft?
natuurlijk, jullie 3-letterwoord is mol. Mooi. Ik heb al een L. Ik heb net al een L gemaakt. Ik ben al een O aan het lopen. Maar die komt er wel voor een volgend woord. Dus ik loop de M maar. Dat is stom. Even testen. Tom, ben jij al bezig aan het lopen? Ik heb al 5 letters of zo. Oh. Ik word gewoon zo de tijd. 5 letters? Ja, ik heb allemaal letters op gaan lopen, gewoon letters gaan lopen en kijken als ze nodig zijn, dan heb ik ze gewoon liggen. Maar hoe kan jij nou zo snel zoveel letters lopen? Ik sta in het park, ik kan best wel letters lopen. Yes, ik heb hem. Dit is een M, toch? Ah, dat is hartstikke een M. Ik wacht heel eventjes. Ik ga hem heel even opslaan. En dan maak ik een screenshot. Ik maak de O nu. De O? Ja, de O. Ja, ik ben nu de O aan het lopen. Maar het is hier een best wel druk pleintje en ik weet niet of ik helemaal rond kan lopen. Dus ik ga proberen om een beetje een rondje te lopen zodat hij wel duidelijk is. Het enige wat ik wel weet is wat ik heb gezien. En dat is dat Mathieu zei dat hij een O aan het lopen was. Nou, ik weet niet hoe hij een O schrijft. Of dat hij gewoon een debiel is. Maar het is geen O. En hij stond ook langs stil. Dus dat heb ik wel gezien. Oké, Tom, ik heb nu de M verstuurd. Herhaling, ik heb nu de M verstuurd. Nee, je mocht pas de M versturen. Waarom heb je de M al verstuurd? Want is het geen... Nee, de O heb ik al klaar. Maar nu heeft Dani de volgende letter al verstuurd en dat kan niet, want we zijn nog met een oud woord bezig. Dus het gaat sowieso verkeerd. Ja, dit is een G. Dit is een G. Ik kan ik die M over sturen, daarom sta ik te wachten. Ja, precies. Oké. Oh. Mathieu, was jij al? Oké. Ik ga hem nu sturen. Wacht even. Noordin. G. Ik stuur hem ook wel. Oké, ik heb nu de G verstuurd. Mathieu, je kan. We hebben ook nog de 3-letterwoord, hebben een L. Heeft iemand een L toevallig al gemaakt? Ja, ik heb een L, maar ik heb al een O verstuurd, dus ik kan die L niet sturen. Nee. Ik maak die L wel even. Top, als Koen dat wil... Oké. Cool. Top. Gaan we nu ook een 4-letterwoord? Ja. Noordin, mogen wij een 4-letterwoord? Jazeker. Het 4-letterwoord is vals. Oké, ik heb die L al liggen. Oh, je hebt al een L. Ja? Oké. Dat kan ik gewoon gebruiken. Ik kan wel de V doen. Oké. Ja, ik zeg dat ik het A weet, toch? Oh, dan pak ik wel de S. Ja, oh, ik pak wel de S dan. Ik heb de L verstuurd, mol is ook compleet nu. Ik heb een S ook al gemaakt. Een nieuwe S, die wel beter is. Dus als alles is gestuurd, kan ik meteen de S erachteraan sturen. Ik heb de V. Dus zo... Oké, dan ga ik die versturen. Nu de A nu sturen naar Noordin, of niet? Is Mol zo klaar, of niet? Ja? Ja? Nu de A versturen. Ja, A gestuurd. Dan ga ik nu de L versturen. Jullie tweede 5-letterwoord is spion. Spion. Duidelijk. En één super makkelijk. Dus één iemand die wat sneller ruimte heeft, die wordt dan een Ik heb zojuist de L verstuurd. De S mag verstuurd worden. Ik ga dan nu de S versturen. Voor het woord vals. Oké, voor spion. Spion, zou ik dan een P doen?
Ja, dat kan. Ik pak wel de S. Ik heb nu de S verstuurd voor vals. Dus als het goed is, zou die nu ook compleet moeten zijn. Dan maak ik wel de S voor spion. Nee, ik doe al de S. Oké, Ik moet wachten, want ik ben een beetje... Ik was even anders, sorry. dan doe ik de I wel. Ik doe wel de I. Wat is de status van de S van het spion? Ja, het is onderweg. Nog niet gaan sturen, maar qua lopen. Oké. Ik moet even opnieuw jongens, want ik wilde een bochtje maken, maar daar zijn van die hekken van het feestje. Toppie, dan ga ik nu de N sturen. Toppie, de N is gestuurd. Maar ik heb nog wel letters hoor, dus komt goed. Kom maar met het woord. 3 letters. Het tweede 3-letterwoord is zon. Hoeveel staat het met de Z en de O bij zon? Ja. Top. Kandidaten. Tja, waar moet ik beginnen? Met jullie was het wel te voorspellen dat dit een complete chaos ging worden. Er was 3000 euro te verdienen. Het is letterlijk 0 geworden. 0 euro. En dan door naar nog slechter nieuws. Het is tijd voor test en executie. Of weinig gecommuniceerd. Dat ligt voornamelijk bij Mathieu en Evie. Dus 0 euro voor de pot. Ik zei al, er gaat geen enkel woord goed zijn tegen Annelieke toen ik weg. En hoe dat komt, ik heb echt geen idee. Aan mij kan het niet gelegen hebben. Het is tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het doen en laten van de mol. Degene die het minst weet, moet naar huis. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Op wie ga ik de test invullen? Dat is heel simpel. Evie is gewoon de enige verdachte van mij. Ik heb de rest allemaal al weggestreept als potentiële mol. Dus Evie moet het wel zijn. Ja, door wat Mathieu net heeft gedaan ga ik wel weer een beetje twijfelen. Kijk, ook omdat ik het idee heb dat Tom en Dani volledig op mij gaan inzetten. En dan hebben zij het sowieso slechter gedaan, denk ik zo. Dus dat is prima. Tijdens de tweede opdracht was de communicatie verschrikkelijk. Er werd naar alle verschillende kanten gewezen. Er werd allerlei communicatie die anders ging dan bij anderen. Allerlei mensen gevraagd, maar er wezen de andere kanten op. Er werd langzaam gedaan. Sommige mensen liepen door of liepen te zeiken over het weer. Want sommige mensen wilden weer een ijsje hebben, dus er werd aan alle kanten gemold. Er zit een hele hoop in, maar niet genoeg. Ik heb geteld dat wij nu 5430 euro zouden moeten hebben. Er zit hier 5230 euro in, is 200 euro. Cool. Even nadenken voor de zekerheid, maar ik denk dat ik nog steeds moet blijven. Ja, de enigste molkandidaat voor mij er nog over, dus. Behalve dat ik volledig op Evie ga deze test. Want vorige test ben ik 90% op Evie gegaan en 10% op Mathieu. Ja, ik ga deze test 100% op Evie. En ik denk, ook kijkend naar de groep die ik heb gesproken, gaat eigenlijk iedereen op Evie. Dus may the best person win. Kandidaten, 4 van jullie gaan de halve finale halen.
Momenteel hebben jullie ruim 5000 euro in de pot. Dit had meer dan 33.000 euro kunnen zijn. Heel goed zijn jullie dus niet bezig. Maar nu verder met de orde van de dag. Tom. Met 2 jokers. Jeetje. Oei, oei. Nee toch. Nog een maat. Dit dan. Ja, weet ik niet. Dat gaat wel goed denk ik. Zo, Tom. Wat is er gebeurd, denk je? Ik heb gegokt en verloren. Ik denk wel te weten wie het is nou. Ja? Ja, precies. Het is wel top. Het moet hier zijn. Ik neem het van je over. Tom, je bent veilig. Je bent echt een held. Ben je tevreden met hoe ver je gekomen bent? Ik vond het een fantastisch avontuur. Ik had graag nog iets verder willen komen, maar dat kan ik elke aflevering zeggen. Ik ben veel verder gekomen dan ik van tevoren had gedacht. Kijk, dat is mooi om te horen. Maar ik heb nog wel letters hoor, dus komt goed. Kom maar met het woord. 3 letters. Wat is nou echt het mooiste wat je hebt meegemaakt? De kaartopdracht was fantastisch. De bibliotheek, een geweldige locatie. De opdracht in Zwolle, echt heel erg leuk. Op een gegeven moment keek ik naar de camera. En toen lag ik in een bandenstapel. Tom, benieuwd naar je rol? Ja. Je gaat dit spel spelen als kandidaat. Tevreden? Dat ben ik gekomen hè. Tom, ga je missen. Dankjewel. Twee houten mannetjes. Ja. De Grand Salon Grand Salon. is een soort salon Grote met een open woonkamer. haard en wat stoelen. Kijk, ik denk dat we met een lift als kijken. In 1 kamer naar binnen. Woonkamer. Nee, ik denk dat dat dit is. Ja, we kunnen. Maar we moesten ook naar een soort vitrinekastje. Dit is ook een vitrinekastje. Ja, ik denk dat deze kamer. Deze kamer, dat we deze even moeten houden. Ik kan wel 2 doen. Van elk. Lopen die niet ook gewoon buiten het centrum nu om?